Voor de 13e keer werd er in Wijk en Alburg de nieuwjaarsduik georganiseerd. De start werd gedaan door burgemeester Natrop. De burgemeester had voor alle inwoners natuurlijk ook nog een nieuwjaarswens. Laten we eerst beginnen met iedereen de allerbeste wensen toe te wensen. Want het is toch een heel bijzonder achtergrond waar we hier zitten met de nieuwjaarsduik. Een mooie traditie waar we iedereen toch wil hopen dat het een gezond jaar wordt. Hè. Iedereen heeft daar nog een beste gevoel bij om daar zoveel mogelijk uit te halen elk jaar weer. En een heel liefdevol jaar toegewenst. Ook al was het weer redelijk zacht voor deze tijd van het jaar, het was bibberen. Ik ga nou lekker douchen, want het is nu helemaal voorbij. Het is koud, het is tintelen overal, dus het is lekker. De organisatie kijkt terug op een geslaagd evenement. Dus officieel hebben we echt aangemeld bij Unox. En dan krijgen we alles van Unox hier binnen. Dus in principe, ja, het kost eigenlijk niks. En wij hebben medewerking van NOAD en zo. We kunnen daar gratis douchen en hartstikke gezellig is. Het is echt voor de bevolking van de gemeente Aalburg. Maar buiten Aalburg komen ze natuurlijk ook uit Den Bosch, Tilburg, overal komen ze vandaan om hier in te duiken. En de koudste die u ooit heeft meegemaakt? Dat is een enkele jaar geleden, toen lag een klein beetje ijs. En dat was toen, was echt koud toen. Maar dat ging wel, dus. Dit jaar is ook het laatste jaar van de gemeente Aalburg, Woudrichem en Werkendam, die vanaf 2019 één Altena vormen. Burgemeester Natrop heeft er zin in. Nou, dat wordt een fantastisch jaar. Het is een mooi bouwproces om die drie gemeenten samen te voegen. En we werken heel goed samen met z'n drieën. Dat gaat gewoon heel goed. Het zal de komende maanden ook duidelijkheid worden over de huisvesting en over allerlei andere zaken. De verbinding van die 21 kernen vind ik heel belangrijk. Hè, dat ze allemaal toch het gevoel hebben, wij zijn straks één Altena. Hè, maar elke identiteit van elke kern blijft wel behouden. Aalburg blijft Aalburg, althans Wijk en Aalburg blijft Wijk en Aalburg. En Sleewijk blijft Sleewijk en Babyloniebroek blijft Broek. Dus dat is ook het mooie, denk ik. En zometeen dan misschien geen burgemeester meer, zelf meeduiken? Nee, ik ga niet meer mee. Ik heb heel veel respect voor de mensen die dit doen. En ik ben zeker geen burgemeester meer, althans hier niet. En we gaan iets anders bedenken wat we dan gaan doen. We zien dan wel.